Four seasons in one day. We zijn er een liedje van gemaakt, hè? Ik heb hier dus altijd het gevoel dat ik zo scheef zit met mijn stoel links hangen. Ja? Oh, het lag aan de andere kant van de baan niet. Ah ja, oké. Dus nu rechts. Ja. Oké, thank you. Bye. Allee, hoor. Dus we zijn Ben en we overna 24 euro. Dus tickets en overna. Wow. Ja. Cliffs of Moher, here we come. Dat is wat wandelingshoor. Ik kan niet wagen, heb ik. Zou je niet wel lopen met die klep? Wat doe je? Ja. Ligt dat daar weer, hè? Dat we zeggen, benolde putten zijn. Ook in de kaasten. Dat er hier bij hij daar aan het wandelen zit. Dat er zo schalen naar beneden komt. Een schaal. Ja. Maar ja, dat is al een paar honderd jaar niet meer gebeurd, maar het zal maar zuster vandaar. En Luister die. dan zijn we er naar je pensioen geraakt. Ja, en ik ga heel eerlijk zijn. Ik had nog veel langer verwacht van de Cliffs of Moher. En als je al eens een stukje gezien hebt van Ierland, moet ik toegeven dat ik veel schooner stukken gezien heb dan de Cliffs of Moher. Sorry. Maar moet ik gezien hebben, maar voor de Aspras een paar honderd kilometer, of ik ga het anders zijn. Voor van Dublin naar hier te rijden, Aspras daar worden, zo zeggen, nee, blijf in Dublin. Nee. Aan de andere kant, als je er Dingle bij pakt en Bera, dan is het wel de moeite. Want ik heb persoonlijk gisteren meer gehad aan Dingle, Slayhead Drive. Dus ja, ik zei het, maar het leidt hoest niet. Ja. Het leidt hoest Niet niet. afgebroken, niet, maar voor ons persoonlijk. Nee. Allee, ja, oftewel in mijn hele zware dingen gezien van Nederland dat we aan onze verwachting te groot zijn. Dat kan ook, hè? Ja. Dorsie. Ze Ja. zijn dorsie. Zie je ze? Ze begint te komen. Ja. En straks staat heel die parking wel met autobussen. Ja. Zwit ze er maar uit. Laat ze maar los. Ja, meisje. Nou, voor je 3 kwart, hè? Weer een bus op en dan gaan we pipi doen. Visitor center. Up to the next. Ja. Say, what's cooking, honey? Eggs. Spieneetje. Ook het gebakken krijgen. Want sta je nogal. Het is een petstop, hè, dus
staat hier achter. Maar we zitten hier eigenlijk weer in het echte Ierland. Hè. Dat is het echte Ierland. Hè. Het is hier nu met het laatste kart geen auto gepasseerd. Hè. En dat vind je een vent dus fantastisch. Hè. Het zou wel zijn. En? Wat is dat? Niet doel voor het moment. Dat is die baai zien. En blijkbaar is dat smokehouse met je lekkere zalm. Dezelfde richting. Dus Zuster, pak uit. wat vind je daarvan? Kom. Ja, zalmtje niet? The traditional soda bread and 3 different types of soda bread toasts. Beetroot blush and pickled red onions. Oh, fantastic. Thank you. Hier een crèmetje. Lekker zalm, hè? Crab laks. Ja. Ja, je kan kiezen, niet Beach Road er beneden en Sky Road is een weg, dus maandien allemaal. Ja. Die ook. Ah, we zijn er dan bij. Ja, nee, hè? Abba ja. Oh ja, nee, hè? Oh ja, dat kan wel anders niet, hè? Ja. Abba ja. Gabba, ja. West, Gabba. Lekker hier. Ja, dat, hè. Oh. Dat is dat. Nu hier staat. Het staat daar niet, dat je het niet meer strak, hè. Kijk je. Heel de familie is hier. En daar ook nog, alle onkels en tanten niet. Zo. Zeg het niet, zeg. We gaan hier hebben een noodpeul afgeschoten, hè. Heb je me gevraagd? Ga je toch een paar dagen blijven, hè. Moet het niet weten. Maar dan kun je staan hier voor de zandniks. Niks te doen, hè. On Aris Head. En het bent hier al goed. Rusje tegen naar mijn werk keren. Dat is het wind en het vat. Daar naar beneden. Maar ja, een café zeggen niet, wat hier hangen. We zijn er waren, met al 200 meters. Four seasons in one day. We zijn er een liedje van gemaakt, hè? Dat is een windje niet. Wat is niet ver, maar weet je, Hunter aan die rotsen zijn, Hunter. Ja, maar dan Sligo, hè.
Dan als Sligo. En dan gaan we kijken wat dus een gebeursaanwaar zijn. Want we zitten met stalkers. Ah ja? Nico en Gerry zaten er volgende eens overal. Of je draagt de volgende. Maar ja, dat kan ook. Maar ik kijk naar zal heb ze niet. Kijk naar zal waar zijn. Goedemorgen. Are you decent? No, you're not. Ah ja. Zeker niet met een camera. Ja, nee. Goeie vaarters. Ja, jullie ook. Heb je ook een knuffel? En wat? Hey, knuffel maar. Jij hebt een knuffel. Ik heb... Dat hè? Ja. Oh, goed. Zag het er goed uit? Ja. Ik vond het ontzettend leuk jullie Ja, wij ook. hebben leren kennen. Wij ook. Blijven elkaar volgen. Misschien En komen we komen elkaar nog eens een keer tegen. ergens in een ander land. Ja. Hey, nou, enjoy. Hey, hi sis. Dada. Doei doei. En geniet ervan, hè? Yo. Excuse me? Yes? How do you tune this? Moet zo niet staan, nee, dus staat er heb je AECG. Maar je ziet er niet heel leuk uit. En hoe voelt dat dan? Dat is beter. Momentje. Oké, tada. Zolt. Oké. Dorsje. Zie hem. Dat Plattenberg. Ja, dat is toch niet, dat is eigenlijk niet te schatten, hè. Kom on, zeg. Zeg, was het zo leuk in Noord-Ierland? Nou, dat zou je vertellen. Nou, maar dit was even leuk. Ja. En waar gaan wij heen? Mullen, something. Een baai. Nou, we gaan weer door. We staan de camping te wachten. Ja. Oké. Oké. Hoi. Hoi. What are the odds, hè? Dat is toch niet normaal? Wat is de kans? Ja. Want er wordt geadviseerd voor de rest te voeten te doen misschien. Dat is wel kunnen, niet? Het is omdat de moeite is, hè? Jan, Wandeling hier. de bloedvaatjes staan plotseling wijd open. Ze zijn open. We zijn curieus hoe dat werkt. Tegenwoordig zijn mensen aan het filmen die aan het tof zien is. Hij doet niet liever. Weet je het hier? Ik ga voor de rest. En hier? Fum Jasten, te middelen. Ah, zo plan. Ja. Die een R-road, die een beter had ingekleurd geweest dan een L-road, leidt dus nu aan, stekenrecht naar Glenveigh. Ik weet niet of het goed is, Glenveigh National Park. En moet te zeggen, comes with a reward. Als je dat hier al zo bekijkt. Ja? Hoi.
Yo. Yo. Allemaal zo donker. Veel donkerder, nee, want... Hier, halen hij naar links. Ja. En die staken we niet. Hoor zeg, voilà. We zijn dus naar het meest noordelijke punt van Ierland aan het rijden. En ik pees naar me toe. We zeggen vaarwel. Jullie couriers. Allee, maar dat hier tussen doet, nee? Joepla. Maar een het. Oh, daar zeg. We zijn er. Allee, proficiat. We're done it, honey. Yes. Ben daar. Done that. Dank je.